Er is een redelijke kans dat basisschool De Startbaan binnen afzienbare tijd eindelijk nieuwbouw krijgt. Dat heeft de directeur van de school in Meerhoven gezegd. De school wacht al jaren op nieuwbouw. Sinds de oprichting van De Startbaan in 2000 zitten de kinderen van de bovenbouw in noodlokalen. De ouders maken zich grote zorgen over hun gezondheid. Er zitten vochtplekken op het plafond en het stinkt er naar urine. De school heeft raadsleden uitgenodigd om de situatie volgende week met eigen ogen te gaan bekijken. Vanavond wordt het onderwerp besproken in de politiek.